Ja, goeiemiddag. Er stiert de knaus. We gaan richting Hemelvaart. En dat betekent dus dat wij eindelijk weer even op paard kunnen met ons knauske. Maar dat hoort ik wel in januari, want hij zit hier natuurlijk al als koffie. Hij alleen even voor het west van de keuring. En nog maar dat spul er ook langzaam wel een beetje in, want het meeste spul is er alweer uithalen zo gaan de tijd. Dus langzaam alles maar weer wat vullen. Nu heb ik alles beloofd dat ik je hem zien laten zo hoe die hier eigenlijk staat. Maar die had hier een mooi plakje in de squatter. En dus is dit ook een mooie gelegenheid om dat even te doen. Nou, hij staat hier achter me. Had je een mooi plakje, we zijn eigenlijk in een hele dure camperstalling, zei ik dan altijd maar. Maar daar staat er, past er mooi in, hè? Precies eigenlijk. Hij kan correct onder de lampentrom, maar waar is daar? Met de schotel, want die zit er natuurlijk ook op. En je mag er het hele jaar wat vertoeven. Nou, ik ga hem zo aan, dan hang ik hem even onder stroom, want hier kreeg je natuurlijk op het zonnepaneel kreeg er hier weinig licht. Maar mooi plakje toch? Het lichtje rek eens even onderzetten. Nou, wat er nog verwend ik, hè? Dan zat ik dus deze, ja, het spul moet er daar een beetje zien. Hè? Er is wel een prot om eruit halen. Dan broek je de koffie, of weet ik veel wat, broek je dan. En het meeste zit er nog wel in hier. Zo'n vechtlijn die draait mooi, dus die houdt het jerk mooi droeg je binnen. En natuurlijk zo nou en dan een boordkiekje wel eens even wat in om. Maar dat is in ieder geval even een klusje en dat doe ik van het weekend even. Ik merk trouwens dat er steeds meer abonnees bij komen op een of andere manier. Dus ik zit op dit moment op 429 abonnees. En verleden week wien dat nog 400 nieuwtje of zo. Dus er ben wel een stapeltje bij komt. Nou, top allemaal. Hè? Dan doe je het er in ieder geval ergens voor. Want ik had al vaker zijn, er zit best wel een beetje werk hier in dat, ja een beetje. Er zit best wel werk in dat meisje van die filmpjes. Maar vind ik echt leuk. Alleen nog met deze ruimte die we hier nog hebben we iets minder tijd om filmpjes te maken. Nou, dat doen we later. Oh, we hebben hier trouwens het hout hebben we hier opslaan. En 's winters, op het moment dat we dat broeken, dan is die een al aardig tjuster. Dus ik had het licht van de camper, die zit natuurlijk op een sensor. Dus dat is wel makkelijk, want dan hak je wat licht met het hout. Hè? Ja, het is ideaal. Hoor. In ieder geval, we hebben een klusje voor het weekend. En ik ga nog een klusje. Zo, even. Dan moeten we daar even heen. Lalalala. Ja. De politie die had de tunnel helemaal van mij. Dus die is hier echt zo wat iedere oerkeer hier rondgekomen. Dat vind ik zeker geweldig. Maar daar 41, dat is zo met al. Ziet dat ze hier die BM natuurlijk kapt. Hè? Zit hier best wel diepe gaten. Daar is een heel diep gat. En daar, nou ja, hier de sporen van de trekker. Dus morgen krijgen we een beste bulte groen. Nou, die moet je er even heen tagen natuurlijk. Dus dat wordt ook weer zo'n weekendklusje. Ik ken eigenlijk al die mini vlagjes, die ken ik eigenlijk wel hashtag klusje mee aan. Want er ben je al wat klusjes. Nou, het is je wordt eindelijk best een keer een beetje kreerswaar. Dit vlucht me zo aan, babs in de hand. Maar je leidt het hout nog. En dat moet ik nog even werken. Ik hou wel werk, veel meer net. Er zit een tijger. Die houdt meer wat in de gaten.
Ik haal het een en ander hak al wat in blokjes snijdt, maar ik moet er ook een beetje om denken met mijn rechtje. Want die houdt op een gegeven moment jouw erop. En dan kan ik nog wel gaan, maar dan kan ik een jongens kan ik niks meer. Dus, maar goed, we houden we werk. Je gaat in ieder geval nog even het plakje zien waar we de camperhuis Knauske hadden staan. Dus. En nogmaals, al je dank voor het volgen, hè, al die nieuwe abonnees. En ja, dat Fries, dat maakt het dan zo'n kind niks uit. Hè? Dus wat ik voor hen ondertitelde, dat doe ik dus nog net meer. Nou, ik sluit weer af. Ik zal nemen wat doen. Nogmaals bedankt. Laters. Bedenk ik me krijgt. Onkomende sneeuw komt er weer een vlog online. En dat is van uw zomervakantie verleden jaar. En deze keer ben we in Praag. Nou, wat leuk. Praag sowieso een prachtig mooie stad. Hè? Dus we zijn er maar heel even west. Maar zeker de moeite waard. Nou, sneeuw al je weer voor de computer, voor de televisie, telefoon, maakt het niet uit. En dan weer even naar Toemke. Dan zullen we hem op pad.